Dan gaan we over tot de beëdiging van de fractieassistent. En dat betekent dat tijdens het raadsplein van 14 februari jongsleden heeft u ingestemd met de benoeming van de heer Kos tot fractieassistent. De heer Kos moet hiertoe de eed afleggen in handen van de voorzitter. En ik verzoek hem daarom naar voren te komen en zich te begeven naar de stip. Ik zweer dat ik, om tot lid van de raadscommissie benoemd te worden, rechtstreeks, nog onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, enige gift, gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik, om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks, nog onmiddellijk, enige schenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als lid van de raadscommissie naar eer en geweten zal vervullen. Dan bent u hierbij benieuwd. Felicitaties.